Ja, dan zeggen ze in Deventer weer, kind, ga die stad toch ook eens uit. Al dat baksteen en die ego zo slecht voor je. Maar ja, hè, ga de natuur eens in. Nou, klaar ben je. Hebben jullie nog natuur om je heen hier? Oh, sorry hoor, ik wist niet dat je kwaad werd. Ja, ja hebben jullie... Wij wel, ja. Heb je echt nog natuur om je heen? Wat van, hoe heet jullie natuur? Beeldhoven. Beeldhoven. Ik hou van je. Is dat echt dat je met een kompas niet... Als je zonder kompas dat je niet kan verdwalen? Echt, Beeldhoven. Je krijgt gewoon alles maar rechtdoor en dan loop je de wereld af. Echt waar? Nee, maar wat voor natuur loopt u meestal? Ook op het bos. Oh, nee, maar kijk, bij ons is het natuurlijk het stukje achter de A12, voorbij de A2, de A6, de A4. En dan staat er nog één boom en die staat ook nog in de weg. Dat is bij ons natuur. Wij moeten in Amsterdam, moeten met 350.000 mensen op zondagmiddag door zo'n heel klein strookje duin lopen. En mag jij in Beeldhoven lopen waar je wil? Ja? Mogen wij niet. Wij lopen rood, geel of groen. Punt. Zodra je van pad af gaat, wieuw, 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 alarm. Rood is 1 uur omlopen naar de koffie. Geel is 2 uur omlopen naar de koffie. Groen is 3 uur omlopen naar de koffie. Maar je komt uit bij Parnassia. En dat was vroeger een heel leuk, eenvoudig dingetje. En nu verkopen ze daar alleen maar ciabatta met buffalo mozzarella pesto. En doe daar maar een latte macchiato bij. En graag voor Vlinder en River. Een biologische appelsap met vrije schoolpannenkoek met prinsessensuiker. Dat is bij ons natuur. Hebben jullie een hek om jullie natuur heen? Nee, wij wel. Wij hebben een hek en dan is het geen natuur meer, begrijp je. Weet je wat de eerste boom die ik zie als ik de natuur in ga? Dat is deze boom. Als ik de natuur in wil, is dit mijn eerste boombeleving. Dat is een rood-wit geverfde boom die voor 6,50 euro per uur opengaat. 6,50 euro per uur. Het zal hier ook niet misselijk wezen. Amsterdam Centrum, 6,50 euro om je auto 1 uur tussen 2 witte strepen neer te zetten. Dat is toch niet te geloven? En dan willen ze het ook nog 3 keer duurder gaan maken. 3 keer. Parkeren. Dan denk ik, ja hoor, maak maar duurder. Kan ik straks een hoer huren die ik 1 uur met mijn auto rond laat rijden? Ben ik goedkoper uit de zijbeschone rit zonder enge vet? Wij hebben een hek eromheen. En dat blijkt, dan, als er een hek om de natuur staat, is het geen natuur, dan is het een strafkamp voor dieren. Begrijp je? Dat wil zeggen, die hoefjes van die beesten kunnen er niet uit, maar wij kunnen er wel in. Er zijn over van die buizen in de weg, van die veeroosters. Wist ik veel. Ik was lekker aan het skieleren, echt. En opeens. Kapam! Plat op mijn bek. Oog en oog met zo'n wild rund. Hebben jullie hier ook van die wilde runderen? Waarom? Heel Nederland staat opeens vol met wilde runderen. Van die zagrijnigen, van die... Ik vind er geen drol aan. Staan ze daar een beetje. Ik hou van een Hollandse koe. Maar waar zijn ze gebleven? Gewoon de Hollandse koe. Gewoon zwart-wit. Gewoon melk, boter, kaas, eieren, koe. Eieren, ja. Het gaat om het Hollandse gevoel, melk, boterkaas, eieren, koe. Zijn allemaal op stal gezet. Overal staan nu van die wilde runderen, van die Schotse hooglanders. En die zijn dan die stonden eerst met zo'n doedelzak en zo'n keelt in Schotland. Die zijn op de trein gezet. Die moesten dus een gleufje gluren. Het gaat een wereld snel. En die kwamen helemaal gedesoriënteerd aan. En die staan er nou met dat lange haar zo. Waar zijn we eigenlijk? Ik weet het niet. Ik zie er toch niet lekker van. Kijk jij eens even, wacht even. Nou, ogenblik. Nou, ik zie zand en water, vind er niks. Oh. En dat noemen ze dan een wild rund. Nou, wild me reet, echt waar. Wild doet dit. Dat is wild, begrijp je? Dat is een wild rund. Dat beest stond hier, hè? Ik ben 3 uur wezen wandelen en 3 uur later stond hij nog op precies dezelfde plek. Had geen hoefje verplaatst en dan noemen wij wild. Weet je wat wild is? Een grizzlybeer. Dat is wild. Zet even een paar grizzlybeer uit in Beeldhoven. Moet jij eens opletten hoe je doet. Dan loop je niet meer. La, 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 la. Dat is natuur. Eb en vloed, leven en dood. En, maar ja, wie komt de dood nog wel eens tegen in de natuur? Wie heeft er de laatste tijd nog eens een dood dier gezien? Ja, wat was het? Een dode kou. Nou, er zijn er genoeg van, zal ik maar zeggen.
Die vuilniszakken scheurders. Ja, nee. Maar een dode kou, dat was het. Nee, maar die, kijk, die Schotse hooglanders voelen zich ook op een dag niet lekker. En die denken... Ik voel me niet zo lekker. Mijn laatste avond. Plop. En die vallen met hun kop precies op het pad waar jij met de kinderen en de bugaboe wil lopen. Begrijp je? En dat begint te ontbinden en de wurmen en de maden nemen. En het langzaam over van het lichaam. Rottend karkas. Dat is de natuur. En dan loop je daar. Oma! Ah! Ja, dat wil staatsbosbeheer liever niet. Dus ze schieten ze op tijd af. Kom eens hier. En afgevoerd. Zet hem weer van die jonkies neer. Wat schattig. Maar ja, als ik daar loop in mijn natuur, dan... Dan heb ik... Het is de bedoeling dat je het daar gezellig hebt. Blijf op geel, rood en groen. Dan kan je niks gebeuren en is het gezellig in de natuur. Surinamers niet. Surinamer denkt toch vaak... Oké, is dat een dier? Hou het daar. Ja, het leeft toch? Hou het daar. Een oom van mij... die.